Dit jaar hebben we een heel bijzonder goed doel. Wij zijn van plan om te gaan realiseren een maquette, een bronzen maquette van de binnenstad van Doesburg. Dat is een maquette in zo rond de 1,40 bij 1,10 bruto. En die staat ook in andere steden. We zijn in Groningen geweest, we zijn in Deventer geweest. We hebben gezien hoe dat gemaakt wordt, hoe dat eruit ziet, moet ik zeggen. En nou, het leek een idee om dat hier ook te gaan realiseren. En daar zijn we volop mee bezig om uiteindelijk straks op de Haringparty daar een klap op te kunnen geven. Dat we zeggen, het gaat door. Eerst moet je nadenken over wat je erin wil zetten. Ja. Uitvoering is in brons. Dat was het idee van de Rotary die dat geïnitieerd heeft. Dan ga je kijken van wat nemen we van Doesburg, gekeken naar andere voorbeelden uit andere plaatsen. Besloten dat we het historische gedeelte nemen, de binnenstad met het stratenpatroon. En de bebouwing helemaal precies in op schaal, in verhouding, helemaal uitgewerkt. Maar het belangrijkste gedeelte is het miniatuur dat die precies de stad heeft. Wij gaan bekendmaken welk bedrag vanavond bij elkaar is gehaald om de bronzen maquette van de stad Doesburg te realiseren. Wow! We hebben overleg gehad met de opdrachtgever. De bedoeling is het historische gedeelte van Doesburg in de maquette te verwerken. Dat is de oude binnenstad met de singles eromheen en ook in dit geval het IJsselkadeproject. Dit is een kadasterkaart van de gemeente, die is op een plotter gemaakt en hier staat exact ieder gebouw op, precies op maat. Okay. Dus dat ideaal als basis voor bepalen waar de huizen moeten komen en de straten. Nou is het zo dat die maquette, dat bronzen gedeelte, dat kan eigenlijk niet in één keer gegoten worden. Dat is niet alleen te groot, maar dat heeft ook met technische dingen als krimp en spanning te maken. Dus die wordt in een paar delen gegoten en aan elkaar gelast. Dit is Lindewal, Meipoortwal, Rooseveltsingel, Ooipoort, de Karel Doormansingel en dan de Koepoortsingel. Koepoortstraat, Kerkstraat. Hier is de kerk aangegeven al. Die heb ik al. Dat is mijn allereerste punt waarvan ik uit ga werken. Ja. Ik heb plattegrond van de stad, de kadaster, de percelen, uitgetekend op dat karton. Dus dat is het grondplan waarop ik boetseer. Dan heb ik de foto's van hoe het eruit ziet. Ik heb de hoogte van de nokken erbij geschreven. En veel panden die hebben, als je vanaf de straat kijkt, lijkt het alsof ze een vierkant dak hebben. Ja. Maar van bovenaf blijkt dat het drie daken naast elkaar zijn, zoals in dit geval. Plus een dwarsdak ervoor. Gewoon drie kappen zijn. En dat komt in Doesburg vrij veel voor. Eerst het grondplan dat hij zo ongeveer een beetje in de vorm van het perceel komt waar het pand op staat. Dan duwen we er een paar klontjes was op. En dan moet ik een beetje de hoogte bepalen. Daar gebruik ik de schuifmaat voor. Ja. En dan weet ik dat die ongeveer deze hoogte moet hebben. Dat ik in de buurt kom. Kijk, en sommige delen snij ik ook met een mesje even precies af. Omdat het mooi vlak is. Dat dit huis, even uit mijn hoofd, ook twee nokken heeft. En dat kan ik dan weer bekijken op die luchtfoto. En dat klopt. Het zijn dus twee daken als het ware.
Even daar om vast. Een beetje de grondvorm eruit. Ja, dit is de overkant van de straat. Ja. En ik heb hem hier dwars door de straat heen gesneden. Ja. Dus als je ze tegen elkaar schuift. Oké, dan krijg je de Philip Gastelaarstraat. Dan krijg je de Philip Gastelaarstraat. Ja. Dit is de basis van de maquette. De hele binnenstad die ligt op zich hoger dan de omliggende terreinen en de grachten. Dus die heb ik al grofweg op hoogte gebracht door middel van die underlayment, die multiplexplaten, die al in de grove vorm zijn gezaagd. Daarop ga ik dan, als alle delen van de stad geboetseerd zijn, ze samenvoegen. Kijk, deze die zijn echt precies door de straten heen gesneden, dus die kan ik al samenvoegen. Zeg maar, zo'n heel stratenblok, dat kan er ook met gemak in. Ja. Dus dat is ook wel fascinerend om daar een beetje mee te spelen. Van waar kunnen we die kerk kwijt? Ja, ik zal toch na moeten werken in het brons. Maar goed, ik heb nu in ieder geval een opzetje. Er zijn hele gedeelten waarvan je wel ervaring hebt, maar er zijn ook dingen waarvan je zoiets hebt van ja, het is gewoon even afwachten wat het resultaat wordt. Ja, dit is gewoon continu passen en meten. Blijf maar doorgaan. Hij past. Nou, is Doesburg wel zo'n beetje klaar. Een paar. Ik heb, dit is het kleine, het werkmodel, het voorbeeld. Ja. De hardstenen, dit is in dit geval in het model leisteen. Maar dat wordt een hardstenen plaat van 5 centimeter dik. En nu ben ik ook bezig om een model te maken, 1 op 1, ware grootte van het onderstel. Dit is een plaat aluminium. Dat is voor mij goed te bewerken met een decoupeerzaag, kan ik de vorm uitzagen. En dan kan ik deze vorm op ware grootte tekenen en met de decoupeerzaag er stukken afzagen. En dan kijk je van nou, dat gaat wel aardig de kant op die ik wil. Dan laat ik hem uit staal uitlezeren. Er wordt een tekening van gemaakt van dit model. En dan heeft hij uiteindelijk 1 op 1 in staal uitgevoerd. En 1 centimeter dik staal, dat krijg je naar mijn mening niet makkelijk kapot. Hier worden nog details op aangebracht die niet lossen in was. Ja. En dan gaat dit naar de gieterij toe, wordt in inbedmassa, soort vormzand wordt er omheen gedaan. Dan wordt het in ovens gezet, uitgebrand en daar wordt er brons in gegoten. En dan krijg ik deze segmenten zoals je ze nu ziet in brons. Het bijwerken van de lassen, dat zijn die lasnaden, dat je dat niet meer ziet. Mm-hmm. En dan daarna dan wordt er moet er nog panel onderkomen voor de bevestiging aan het steen.
en dan wordt die gepatineerd. Vastdraaien en je trekt er een lijn langs op, dan zie je wat hoogteverschil is, maar je kan niet doen. De bronzen plaat moet vastgezet worden op de steen en hij moet nog een beetje gevlakt worden dat hij echt helemaal past ligt. En dat is eigenlijk het enige. Het is natuurlijk geweldig als je als stad een Rotary Club hebt die zoiets prachtigs, dat mag toch wel, zoiets prachtigs voor onze stad bij elkaar brengt, het geld bij elkaar brengt en het laat maken. Dankjewel, we gaan hem gewoon onthullen. Dankjewel. We kunnen ze zo terugknokken.